Goedemiddag en welkom bij Joert. Het Lietse ziekenhuis van Nederland, de Sionsberg in Dokkum, wordt nog Lietser. De afdelings acute zorg, cardiologie, oncologie en verloskunde sluiten definitief. Meestal kinderen in de Sionsberg tenij alleen nog terug voor polyklinische zorg en simpele ingrepen. Nou, blinde darm, ik roep maar zoiets. Of hernia, er zijn verschillende dingen te noemen. Hoogcomplex, bijvoorbeeld, colonkankerchirurgie, darmchirurgie, kanker, die vindt op een andere locatie plaats. Er wordt nog wel een oplossing zocht voor de afdeling verloskunde, die in 2013 terechtgaat. Ze wordt toch de oprichting van een beddencentrum voor de regio. Een boppenslag voor Ljouwert. De stad krijgt er 100 banen bij, door een nieuwe vestiging van PostNL. Dat postbedrijf opent Takomier een groot distributiecentrum voor pakketten aan de zuidkant van Ljouwert. PostNL is dwaande met een grote reorganisatie en daarbij worden 34 distributiecentra opdoekt. Hiervoor in plak komen 18 grote centra en één daarvan komt in Ljouwert. En dat hebben we uitgerekend. Dat is toch altijd even zoeken. Het is heel belangrijk dat je goed voorbereidend werk doet. Want als je een kilometer te veel aan- en afloproute hebt, moet je dat 20 jaar betalen. Dus wij hebben dat heel lang en goed aan doorgerekend. En we kwamen toch aan de zuidkant van Leeuwarden terecht dat dat de beste plaats is voor onze distributie. En in dat distributiecentrum gaat het voor een groot pad om sociale werkplekken en werk voor ZZP'ers. Heel wijd 2013 moeten de eerste pakketjes van de baan rollen. Het kickboxgala komende sneur in Ljouwert met trog in van de gemeente. En toch zal die gemeente tenij kritische zijn naar alle evenementen in de stad. In de Amsterdam Arena wie het sportevenement It's Showtime in 2010 voor de laatste keer. Daar wil burgemeester Van der Laan deze vechtsport net meer om het bijeenkomsten wezen van grote crimineel. In Ljouwert maai het wel. We zijn natuurlijk niet naïef, dus bij zo'n evenement ga je ontzettend goed nadenken. Wat betekent dit voor de openbare orde en veiligheid? Want niemand moet daar zich onveilig voelen. Daar neem je allemaal maatregelen voor. Tegelijkertijd weet je ook dat ook in andere steden hier wel meer aan de hand is geweest. Heeft dit wel of niet te maken met criminele organisaties? Dus daar is ook heel veel onderzoek naar gedaan. Daarmee kun je zeggen, je denkt over alles na. Moet het doorgaan of niet doorgaan? Maar de eindconclusie is dat het doorgaat. Sven Kramer docht in februari net mee onder het Nederlands kampioenschap Allround in Tialf. Het Nederlands kampioenschap op het Heerenveen past namelijk net in zijn programma. Door het winnen van het EK Allround had Kramer hem direct plaats voor het WK. Dood hij net meidocht aan het NK had dat dus geen gevolgen van zijn deelname aan de wereldkampioenschap reetrieden in Moskou heel februari. Stedelid Maria de Vries van de SP is opstapt. Als reden voor haar vertrek jouwt de Vries aan dat ze net wijken met fractievoorzitter Jos van der Horst. En daarnaast vindt ze dat ze net zelfstandig opereren kan. De zit van de Vries wordt ingenomen door Vena Veenstra. Riens Gratema wordt juist 80 jaar en hij vierde zijn jullie met een jubileumvoorstelling in de Lawei in Drachten. Een steende ovatie met een vocale hulde wie juist na aanleiding van de voorstelling Geraniums of Gladiolen het Jiddisch cadeau van het Frieske publiek voor Riens Gratema. 80 jaar oud en alweer 55 jaar op de planken. En de cabaretier had er nog lang geen genoeg van. Nou, nog net. Dat is wel moeilijk. Dat is nog heel leuk, ja. Dus still going strong. Yes, ja. We zetten nog even terug. Ijshockeyclub Friesland Flyers had acute financiële problemen. En daarom had de club van het Heerenveen op kwartterminaal 5 buitenlandse spelers verkeerpje. Nevens het bestuur is de ingreep noodzakelijk om de ijshockeyclub weer financieel zoen te meiden. Er binnen problemen ontstaan omdat sponsors te min betalen en de wedstrijden minder beziekers loeken. De Flyers hopen dat er concrete interesse is voor de spelers, want oors willen ze manje al ontslaan. En dan nog het waar. Joen en vannacht de kans op Rijn en leidt de temperatuur correct wat boven nul. Ik monorij uit en droog een buiken, het een graad of 6 en er zit een zuid-zuidwestenwind die matig ontkrachtig is. En ontzag weer het Frieske Nijs, meer op uw website en om zijn zoeren in een nijjoord. Graag ontdekt.